Door de skoon weer iepen te zetten, streamt het water uit de Oerinpolder uit hem zelfs weer naar de boezemta. Het wetenschip had deze polder bij Mildaam en ik de polder het eiland bij Gwaingahuizen in gebruik nam omdat het water in de boezem extreem heeg wie. Het peil van de jongens stiet ons die 60 centimeter heger dan nou. In totaal is hier 1 miljoen kub water opvangen. Toen met de hoge stand was het plus 12 en normaal is de boezem 52 min. Er zit nog een verschil tussen. 60 centimeter? Ja, goede dikke 60 centimeter, ja. Dat is behoorlijk. Ja, een heel verschil was dat. Ja. En toen de retentiebek open ging, was dat een hele... Ja, hier plaatselijk zeg maar, was dat toch wel een verademing voor het verschil een heel stuk in de stand. Of de Oerinpolders ook nog effect hebben op een grote gebied, maar na een evaluatie nog duidelijk worden. In Friesland binnen 4 van deze polders weer van de verliezen weken 2 broek binnen. Neffens van den akker door ze vol vertuten en zo het wel wat wezen om ze op meer plakken aan te lezen. Hoe meer water we daar kunnen opvangen in die retentiepolder, des te beter dat is. Dat ontlast de boezem wel. En misschien dat de polders allemaal ook wat hoger kunnen dan... dat we dan toch de volgende probleem weer goed op kunnen vangen. De matten dan wel geschikte plakken verwijzen en de onlis van zijn polder rint vol in de papieren.